Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Trump en Oekraïne. Die twee zijn natuurlijk alle twee voor elkaar belangrijk. Eerste wat ik wil zeggen is, Trump heeft een bericht uit doen gaan dat hij erachter is gekomen dat Rusland Iraanse drones gebruikt. Nou zal je hopelijk denken, what the fuck, dat doen ze al 3 jaar, is die man echt zo stom? Ik hoop dat je dat denkt, want het is echt ongehoord. Hij is er dus nu pas achter gekomen dat dat het geval is. En Trump heeft een rothekel aan Iran. Hij heeft geen idee dat Iran en Rusland samenwerken. Hoe is dit mogelijk? Nou, ook heel veel mensen leven in een bubbel. En nu wordt steeds duidelijker dat Trump in de Rusland-bubbel leeft. Hij wil niets horen van zijn geheime dienst. Dat is informatie die voor hem, ja, ik zou bijna zeggen Russisch is. Hij begrijpt er niks van. Want hij krijgt zijn informatie van Fox News en rechtstreeks uit Rusland. En ja, daar is nog nooit gesproken over Iraanse drones. Want Rusland is zo'n machtig land, die gebruikt geen Iraanse drones. Die gebruikt geen Noord-Koreaanse artillerie of Noord-Koreaanse soldaten. Nee, in Rusland hebben ze het daar niet over. En Trump weet dat dus niet. Nou, dat is dus schokkend te noemen. En ja, daar blijkt eigenlijk alleen maar uit dat Trump gewoon een Russische agent is. Alleen, ja, het feit dat hij zo'n hekel aan Iran heeft, zou Oekraïne kunnen gebruiken. En dat is dan aan Oekraïne om dat te gebruiken. Dan een ander punt, want daar zit dan toch een stukje wrijving tussen de Verenigde Staten en Oekraïne. De Verenigde Staten, Trump, wil heel graag een grondstoffendeal met Oekraïne. Daar zijn al verschillende voorstellen voor opgeschreven. En Oekraïne is daar op zich mee akkoord als dat leidt tot hulp van de Verenigde Staten. Dan zeggen ze, oké, dan kunnen we wel een deal maken. Nou, er zijn nu al 3 verschillende voorstellen gedaan vanuit de Verenigde Staten. En ieder voorstel wat gedaan wordt, wordt schandaliger. En het laatste voorstel wat gedaan is, en het is nog niet openbaar, ik heb het ook maar van horen zeggen, maar het laatste voorstel dat als gedaan is vanuit de Verenigde Staten is eigenlijk, wij willen alle grondstoffen, ook olie en gas, willen wij de zeggenschap over. En je mag alleen maar met ons handelen. Wij krijgen de zeggenschap, wij krijgen de winsten. En daarmee kan je die hulp die je al hebt gekregen afbetalen. En dat is het. Dus er wordt in het laatste voorstel niets gesproken over hulp die ze gaan krijgen. Er wordt niets gesproken over garanties. Nee, het is alleen maar het betalen van de hulp die tot nu toe is gegeven. En heel veel van die hulp die tot nu toe is gegeven onder Biden is gegeven als een gift. Wij willen jullie daarin steunen in jullie strijd en jullie krijgen dat. Heel veel van die steun is gegeven vanuit het feit van ja, wij geven jullie steun, maar de orde voor die wapens wordt in Amerika bij fabrikanten gelegd. Dus een heel veel van die steun is in feite ook steun aan de Amerikaanse economie. Want ja, ze zeggen je krijgt 1 miljard, maar ondertussen wordt alles bij Amerikaanse fabrikanten gekocht. Ja, dat betekent al, als het in Nederland zou zijn, 21% BTW. Dus het is al 21% die dan terugkomt in de Verenigde Staten. Dan is het de lonen en de winst voor het bedrijf, dat blijft allemaal in Amerika. Dus dan is die hulp van, zeg even 1 miljard, is maar een paar 100 miljoen. Want de rest blijft in de Verenigde Staten. En dan krijgt dus Oekraïne uiteindelijk in het echt maar voor een paar 100 miljoen aan steun in de vorm van wapens en munitie. Is nog steeds mooi, laat dat duidelijk zijn, maar het was wel een gift. Dat wil Trump nu omdraaien en hij wil dus eigenlijk helemaal niks geven, alleen maar hebben. Nou, wat is daar dan de bedoeling van? Eén kan zijn, kijken hoe stom ze in Oekraïne zijn. We gaan ze gewoon een oor aan naaien. Lijkt me heel logisch, dat is typisch Trump. 2 kan zijn dat Trump een manier zoekt om dus die steun aan Oekraïne stop te kunnen zetten. Want hij wil besparen en hij wil geen geld uitgeven en dat soort zaken. Dus op het moment dat Oekraïne zegt, daar zijn we niet mee akkoord, dat hij zegt, oh, daar haal ik mijn handen er vanaf. Dus
Dat lijkt mij ook mogelijk, want Trump schrijft dat zelf niet, dat wordt gedaan door anderen. En om Trump heen zitten allemaal Rusland-vriendjes. En ja, ik kan me zo indenken dat die dus wel willen dat in feite die relatie met Oekraïne doorbroken wordt. Dus dat is nu even het spelletje wat gaande is. Oekraïne, wat die het beste kunnen doen, is dit rekken en nog vragen om een aanvulling en dan wordt er weer iets. En ja, ga hiermee mee door en hoop dat zolang dat dan bezig is, dat de steun vanuit de Verenigde Staten wel blijft komen. En dat is, laat het duidelijk zijn, steun die Biden heeft toegezegd. Trump heeft nog geen nieuwe steun toegezegd, zover als ik weet. Dus het is nog steeds de oude steun die is toegezegd, die nog komt, waar eigenlijk al vast ligt van ja, die moeten wij eigenlijk wel geven. Maar er is nog niks nieuws. Goed, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Daarvoor moet je wel ingelogd zijn in je YouTube-account om dat te kunnen doen. Want anders weet YouTube natuurlijk niet wie jij bent. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.